Dit is de rubber. Allemaal hebben een rubber. Oké. Dit is Deze? deze lekker, dit is een zwart ding. Steflon. Stefan. Dat gaat niet stuk. Oké. Altijd deze dingen ook controleren. Controle is geen daad van vijandschap. Ja? Vertrouw niemand. Vertrouw alleen naar jezelf als je het voertechniek doet. Kijk even zelf naar alles. Ja, je controleert die dingen. Hé, kom aan die spoon. Ja? Oké. Iedereen weet nu hoe je meter moet behandelen. Hoef het toch niet meer uit te leggen. Meneer, wilt u die zuigarm besluiten? Hij mag. Zeg, hij moet het aansluiten, zeg. Jouw gedeelte is al klaar. Jouw gedeelte is al klaar. Sama san buno memang. Makino. Sama pang foto. Hoge druk, lage druk. Lage druk. Deze zo. Hij druk. Apa? Kompresor. Kompresor. Hai. Hai. Ja. Jadi ini. Oké. Kraan open. Maar een vraag, wat zocht je daar? Nee, dus ik twijfelde met haar, want vorige week hadden we ook iets hier aangesloten volgens mij. Je moet niet als een automaat werken. Want als je die machine omkeert, dan ga je die plek ook gaan opzoeken. Je moet weten wat je doet. Ja, maar Sta je niet blind, zeg hé, een machine is misabi. Mi kapot, die tapot tra machine. Zijn er verschil tussen machine is na trouw. Pers na pers. Pers na pers, zuig na zuig. Ja, maar met haar, even een vraag hoor. Als je gewoon twee, stel je voor je ziet twee tijd, dus die tijdjes hier zo komen hier zo hè. Hoe weet je als die kers of zuig is? Want meestal zie je ook buiten airco. Je wil niet binnen je machine, hij is buiten. Ja toch? Die monstukken hier staan buiten en een warmtepomp. Ja toch? Ze staan toch buiten. Maar wat is je vraag? Er zijn twee. Waar weet je van, hier is een warm en Meestal staat het erop geschreven. Nee. LNH. Ja, oké. Kan erop geschreven. Maar ik ga ook niet man. Hier dan. Laat me die vraag anders stellen. Laat me anders stellen. Er komt de wagen uit Japan. Je bent op rijschool geweest, je hebt een rijbewijs gehad. Je hebt leren rijden in een Toyota. Ja? Maar komt een Datsun uit Amerika, uit Japan. En die kan je niet rijden? Je kan hem toch rijden? Ja. Waarom? Oh, dat is een auto. Een auto is een auto. Als je naar Europa gaat, dan mag je sturen naar ACDC. If je kon je dan mag je sturen naar DC. Sa sturen doen, waar je ook zit, je weet, als je deze kant draait, dan go DC. If je draait DC, dan go DC. Wie soort zie je pot sturen? Dus,
Het kan zo'n kleine machine